Goedemorgen, hoe gaat het? Ja, best. Vanmorgen gaan het eerst, maar we vinden we. Nou. Even een stempeltje. Alsjeblieft. En we zetten even om het veerhoes, om de hoeken. Ga je om de hoeken? Even in de kroeg. Even rechtsaf. Ja. Even in de kroeg. Gefeliciteerd, jongen! Hé jongen, gefeliciteerd hè? Je bent toch hè? En wat zit er nou op jouw t-shirt? Ja, 1 miljoen kilometers. Nou, zeg je kaart hier op tafel, hè? Die moet er even op, hè? Nummer 1, dat presteer je hem nooit. Nummer 1, ja, groep 1, ja. Ja. Wat krijg je nou te zien? De groep 1. Ja. En ik ga nog een paar boekjes, maar stempels kan je hem tegen even zien. Ja. Hoe wij fietsen. Oh, wat krijg je bewijsmateriaal te zien? Ja, dit is helemaal top, no? Dit is helemaal top. Renners zien toe. Ja, dat kan je nooit voor mooi smouwen, hè? Zei het. Dit is bewijs. Computer kan kapot gaan en dan weer een 8 kilometer. Dus dit is bewijs. Ik heb nog 1 miljoen te pakken. En daarom ben je. En wie en jou ook nog wat gespannen, Joert? Nee, helemaal niet. Oh, hij stond knap te trillen in boltjes op zijn been, hoor. Ja, had er goed last van, hoor. Ik zei nog een foto waar hij vlogen voorbij. Ik heb toch, jongens, let alles maar hoe die hinnen komen. Dat is de beste methode. Nou, wil ik nog wel even één ding weten voordat jullie die kant erop gaan. Ja. Wat is nou jouw geheim? Gedreven zijn, karakter en trotszetten. Dat is mijn geheim. En niet Ja, ben je een troszetter? Ja. En net trouwen. En net oud worden. Nee, vrouw thuis laten. Dan hebben we net om te beginnen, want ons helpt het nooit. Nee, dat niet voor jou? Nee, dat is niet voor mij. Nou hebben we één ding nog net in. Maar moet jou nog feliciteren natuurlijk. Ja, dat kennen we wel. En dan krijg je de apparatuur ook weer erop. Hoe viel dit nou? Ja, mooi. Ja, schitterend. Goeie. Nou, Waar ben je dan heen? nou, wel heel lekker boon. Maar je met rietmaten? Hoe mag ik dat zien? Dit is mijn huid. Oh. Dit is mijn zoon. en hij doet het voor de 22e keer en ik 44, dus. En ik ben, hij is ook met 16 hier begonnen en ik ook. Dus jij hebt de fakkel overdragen? Nou, zo'n beetje ja. Ik dacht ik neem dat 50 terug en dan moet ik maar even zien wat ik dan doe. Oké. Maar, Dus dan mag hij het alleen nog opknappen? nou, dat doe ik. Als je een berm weer mooi doet. Ja. Zo, dan gaat het van huid op zo'n en van zo'n weer op zo'n. Dochter. Dochter. Kijk nu. Dat is hè. Hoi. Goeie. Wel. Zo, dan moet je erop. Goeiedag. Goeiedag.
Jo zit er ook mooi bij. Ja, ik zit er heel mooi bij. Komt dit op de televisie? Ja. Nou, hartstikke mooi. Vandaar die camera, hè? Ja, nou. Je hebt volg je het spul wat? Ja. We show je hier en daar eens even, nou? Ja, ja. Waar gaat het Roenendel dan? Nou, Elfsteden wat, Ja, hè? ja, maar daar gaan ze nog in, dan. Die kant uit. Ja, weg, ja. En is het net wat voor jou, maar zijn je mooi het man? Nee, fietsen is net van mij. Nee? Nee. Nee, ik doe het liever gemotoriseerd. Wat zit van je meter van, man? Nee, dat zit ik fucking beter. Het stuurt ik fucking beter. Echt net. Ja, dat weet een beetje. Goeiedag. Goeiedag. Jo, heb je er wel lol in? Ja, we hebben een hele hoop lol in. Ja, we maken een hoop plezier hier. We zetten spannen even op elkaar, hè. Dus, Nou, dat doe je keurig. nou, dankjewel, ja. En nou ja, dan drinken we er ook maar wat bij, nou. Ja. Maar is dat net een beetje betiert om dolle woorden? Nee, het is torstig waar, dus ja. Dus ja, we moedigen de mensen even aan, hè. Ja. Dus even een deerpuntje, dus dan moet ze even toch in. Heel belangrijk. Nou, voor mij ben je er wel goed in, dat ik dat zou zeggen. Oh, dankjewel. Kom maar goed.